lampknatsers verzamelen! Wat het is, er gaat van alles mis, want ik ben zo zat als een pad. Kom ik s'avonds thuis, is het een ander huis en zit ik bij de bakker in bad. Zo ga ik elke keer een dorp op en neer, op zondag giet meneer pastoor. Hij is er ondertu alweer met de wijn voorraad. Ja, weer een nieuw rondje carnaval. Het lijkt wel of we in een dierentuin staan, maar we zijn in Eerde bij de Oivers. En we gaan hier eens kijken hoe het carnaval is. Het is eigenlijk jammer om te zeggen, want als we in Eerde zijn, is carnaval eigenlijk al bijna voorbij. Het is carnaval dinsdag, maar daar hebben we het nog niet over. We gaan er iets leuks van maken hier in Eerde. Hoe is het hier? Leuk! Dat bedoel ik, het is hier leuk. Wat gaan jullie doen hier? Winnen. En jullie bent allemaal mooi verkleed, hè? Waarom? Omdat we dingen zo mogen als ik er zijn. Nou, maak er iets moois van. Veel plezier. Waarom gaan jullie de optocht vlammender maken? Ja, wij zijn al zo heet, we willen hem nog heter maken. Zo heet? Daarom hebben wij zoveel schoon volk bij. Och, dan ben ik blij dat ik hier sta, ik heb het verkouden. Ja, moest kijken, ik heb het zo koud dan. Laat ik jou eens even lekker vasthouden dan. Oh, dankjewel. Moest kijken, word je al vlammender? Oh, ja. Ja, zie je wel, dan krijg je het heter van, hè. Dankjewel. Alsjeblieft, hè. Geniet ervan, hè. Ah. En ons wagentje ook al gezien. Mooi. Mooi, hè? Ja, heel mooi. Ja, en wat denk je van al die kleren? Zelf gemaakt? Ja. Netjes. Ja. Mooi gedaan. Dankjewel. De meesten kunnen daar heel goed voor ons schopje. Je zit je bij de Griek, maar had je liever een Chinees? Ben je als een clown naar een begrafenis geweest? Geef tijdens een vrije val je parachute geest. Feest, feest, feest. Ik heb weer een stuk in mijn kaart. Blaas, blaas, blaas maar op je toeter, want van blazen word je beleefd. Blaas, blaas, blaas maar op je toeter, nieuwe gaan niet meer op zee. Als je maar voortdurend door bent blazen en je loopt netjes in de regen, zal het jou ook wel een keer gaan lukken, want blazen maakt je beleefd. Toen ik ouder werd van tikken toeter, god me ja. Hoe gaat het met jullie? Mijn oor gaat goed, met mijn stem niet meer zo. Ik hoor net zijn geuren bekend niet. Nee, maar ik kan er wel toeteren. Dat hoor ik, goed. Ik kan ervan beleefd. Geweldig, geweldig. Ja. Niet normaal. Ja, super. Keileuk. Jullie hebben het in ieder geval schoon voor elkaar. Wij hebben het schoon voor elkaar. We hebben het ook super gezellig. Keihard gebouwd en keihard gewonnen. Super gaaf. Ik krijg hier jong en oud. Nee, stemmen. Kijk, maar dat is toch eigenlijk iets anders, of niet jong en oud? Jong en oud. Nee, ja, voor ons is het ook jong en oud. Zo is het. Je mag het van maken weg gewild. Zo is het. Okay. Veel plezier. Fijne carnaval. Ben jullie niet van het gamen op tv? Ja, wel. Wel? We gaan de hele tijd gewoon gamen. Maar is dat toch al veel beter om buiten te spelen, of niet? Ja, maar als iedereen de zorg tegenwoordig ook verslaafd zijn, dan gaan we ook gewoon met de optocht gamen. En wat is nou het favoriete spelletje? Niet voor Speed. Vertel, wat moet je dan doen? Racen. Dat lukt, kunnen dat? Ja, een beetje. Veel oefenen. Veel gamen. Dat is gewoon een makkelijk spel.
Het is eigenlijk gewoon carnaval, hè? Ja. En nou dan? Ja, wij vieren zo ook carnaval. Ja, ik zie het. Dus kun je het een beetje winnen? Ja. Dan onderdelen. Kom op. Kom op. Ja? Och jongens toch, aan de op dinsdag met de carnaval. Netjes in de regen, zal het jou ook wel een keer gaan lachen. Dan blazen maakt je een leeg, en zo is dat dan zat. We gaan nog het wens, hier lachen. Kijk nu mee, Flemke. Och kijk, och, och. Och, wat lekker! Fire! Wat lekker warm hier, hè? Zomaar warm, vuur en vlam! Kijk! Zomaar warm, vuur en vlam! Zomaar warm, vuur! Krijg ik er gewoon weer van! Zomaar warm, vuur en vlam! Poeh, wat is warm hier! Wat gaan we doen? Wil jij ook komen gooien? Nou ja, wat gaan we doen dan? Ja, dan kan je winnen. Als je hierheen gooit, dan mag je weer gewonnen. Nou, kom hier. Dat gaat wel worden, hoor. Nou, 1, 2. Opnieuw. Waar moet ik in gooien? Hier op dit plakkerig stuk. Het ging niet zo goed, hè? Ja, ja. Yes. Wat vinden jullie hier van de carnaval? Leuk. Vind je het leuk? Wat is er nou het leuke aan carnaval hier in Eerde? Dat we allemaal op de optocht gaan. Als vlammetjes? Ja. En waarom? Dat ben ik vergeten. Wat zijn ze lekker, wat zijn ze groot? Zo heb ik ze nog nooit gezien, zo zag ik ze nog nooit. Wat zijn ze lekker, wat zijn ze groot? 20 centimeter, Brabants worstenbrood. Nou, we lijken wel of we in het middeleeuwse zijn beland. Veni, vidi, visje. Ja, ik moest dat goed lezen. Ik dacht eerst dan zet er iets anders zou staan. Ik heb namelijk een groepsapp en daar staat van alles in, hè. Maar dat is veni, vidi, visje. Dus we gaan er iets moois van maken, denk ik, hier. In het middeleeuwse. Wat gaan we doen? Aan het rad draaien bij ons. Daar. Wat staat er allemaal op? Opdrachten die we moeten uitvoeren. Die jullie gaan uitvoeren? Nee, jij. Ja, ik ben hier altijd de Sjaak. Nou, eens even kijken wat erop gaat staan, hè? Want anders dan, ik bedoel, ik heb veel geld aan mijn Danny. Dus opdrukken. Doe daar, schminken. We gaan draaien voor onze cameraman, is dat goed? Ja. Ja? We gaan draaien voor de cameraman. Ja. Ja? We gaan draaien voor de cameraman, hè? Jij wil draaien. Ik. Een dansje. Ja. Kom, we gaan met z'n allen dansen, hè? Hey. Ja, veel plezier, hè? Verrassend mooi, hè? Verrassend mooi. Ja. Maar waar let u zoal op? Bij de interactie met het publiek. En ik weet niet wat ik allemaal gevolgd en gezien heb, maar die is heel groot op dit jaar. Ik denk dat het een moeilijke keus wordt voor u. Een moeilijke keus, ja. Dus de keuze tussen 5, 6 en 7,
Het zal niet zo moeilijk zijn, maar tussen 1, 2 en 3, dat zal wel heel moeilijk zijn, denk ik. 20 centimeter, Brabants monstergroot. Wat zijn ze lekker, wat zijn ze groot. Zo heb ik ze nog nooit gezien, zo zag ik ze nog nooit. Wat zijn ze lekker, wat zijn ze groot. 20 centimeter. Hoeveel? 20 centimeter, Brabants monstergroot. Brabants monstergroot. Sorry, ik hoor die vrouw erdoor. Ja, heel goed. Wij zijn de harde zeikers. Wij leven weer. We hebben er weer zin in. Elk jaar gewoon vol gas. Moet eens kijken. 22 jaar bestaan. Helemaal zin erin bij iedereen. Dus dat komt helemaal goed. Ah ja, lekker worstje, dat is altijd wel, hè? Ik ben zelf aan de haarden, zei ik het. Vind je het mooi? Ja hoor. Gaan we aan de worstje? Proost! Verder zie je het dubbel van de pret. En
goed. Waarom? Waarom? De vriendengroep die is denk ik al een jaar of vijf, zes bij elkaar. En ja, die vinden het leuk om carnaval te vieren. En ja, als ouders moet er toch ook als extra begeleiding mee lopen. Dus, ik heb vriendengroep, hè? Vriendengroep, ja. Dus van het VMBO Command Rijcollege in Gemert. Ja. Ja, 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 uit Mariehout, uit Erp, uit Boekel. Dus is denk, Gemert, ik, denk dus... ik ook niet de enigste optocht, of wel? Nee, we zijn zaterdag naar Seitaart geweest. Daar zijn we eerste geworden bij de jeugd. Kijk, gefeliciteerd. Dank u. Zondags Mariehout Lieshout samen. Daar zijn we eerste geworden bij de volwassenen. Netjes. En gisteren was het optocht in Erp. Daar zijn we derde geworden. Dus daar ga je hier ook een beker mee? Daar hopen we wel. Later of niet, want god man, een ju. Wat een gezelligheid hier, hè. Ik zou zeggen, dit was een optocht hier in Eerde. We zeggen leven, we gaan er nog iets moois van maken, hè. Doei doei!